Welkom bij deze mooie woning aan de Koestraat 16 in Weijen. Deze woning is over de volle breedte aan de achterkant uitgebouwd en voorzien van een grote stenen schuur in de tuin. Daarnaast is de woning ook energiezuinig te noemen, want de woning is voorzien van 10 zonnepanelen en energielabel A. Graag nodigen we je uit voor een bezichtiging.